Dus dan ga ik maar weer naar de Albert Heijn. Ik vind de Albert Heijn chill. Ik vind Albert Heijn fijn, man. Vroeger had ik heel weinig geld, moest ik naar de Dirk. Ik vind het Dirk niet zo leuk, want er werken te veel allochtonen. En ja, het is gewoon... Kijk, voor mij is dat kut. Want als ik daar binnenkom en er werkt daar een klein, dik Turks joch... Dan ziet hij mij en dan maakt hij de volgende denkfout. Dan denkt hij, oh, hij en ik zijn hetzelfde. Dus als hij iets vraagt, kan ik gewoon mezelf zijn. Nee. Want ik verwacht service, snap je? Je kan niet... Ik had laatst rijst nodig. Ik loop naar zo'n jongen toe. Ik zei, hey man, weet je waar de rijst is? Ik zweer het je. Hij keek me aan en hij zei... Broeder, ik ken deze winkel niet zo goed, man. En toen liep hij weg. Daarom ga ik naar de Albert Heijn, waar alle Arische kindertjes werken. Want ja, die kinderen zijn dienstbaar en waakzaam, je weet toch? En dat heb ik nodig in mijn leven. Ik hou vooral van die kleine blonde meisjes, want die schrikken snel en dat buit ik uit. Ja. Soms heb ik geen zin, loop ik naar binnen en zeg ik, dit is de lijst, breng het. En dan ga ik gewoon weg.